En dan kan de keeper van Cambuur om hem heen te zijn. En ja, bedenken wat hij was wil. Hij mat een lange bal hanteren omdat Oete wel komt. En dan zie ik het vanzelf. Barto naar Bakker. Bakker naar de rechterkant naar Rosheuvel. Maar de bal aan de voet. Ja, die maakt zijn acties maar. Zafal is wel duidelijk. Dat doet hij nog een keer aan de rechterkant voorbij. Kan hij voorzetten. Van de streek. Goal! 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 Jongen! Sander van der Streek. Binnen een minuut. De 1-0 van Cambuur. Antiba, die hanteert de lange bal. Die ziet het vanzelf hoe die nou uitwiekt is naar de linkerkant. Maar Wout Drosten daar nou in verdedigende taken. Maar Rudy gaat er voorbij. Gaat hij voorbij? Ja, hij gaat er voorbij. Laat hem maar in. Ja! Doelpunt voor Heerenveen. Luciano Slagveer. Dan binnen de Leeuw, dus werd hij op avontuur in het schot van de Streek. Ja! Goal! Hoe is dit mogelijk? Van der Streek! Wat gebeurt hier dan weer? Sander van der Streek met de bal afspelen van Luciano Narsing. En hij had het nu voor de meter wacht in. En bam! In de linker onderhoek. En op een ijs de keeper nog van Slijn. Onvoorstelbaar. 8 minuten onderwijs. 2 hier van Cambuur. Het is wachtje op het fluitje van Björn Kuipers. Daar komt de oor in van Van den Berg. Leppert die bal erin. Veerman eruit. Slagveer van de Lienehelle. Reinen. Hoe is het mogelijk? Afvallen de bal. En dan eindigt de bal in de handen van Leonard Nienhuis. En een oerkreet van Leonard Nienhuis. En hij wint. Dit jouwen we net niet voor. En dan fluit het Björn Kuipers aan. En wint Cambuur voor het eerst in 2015 de wedstrijd. Is Heerenveen na 8 wedstrijden net van hen te hebben. Hier dan toch het slachtoffer van de dadendrang van Cambuur. Met name in de eerste helft. Met name in de eerste 8 minuten is het dan toch Cambuur dat hier 3 punten pakt. De eerste overwinning van 2015 is een feit.